Hast je een goede reflex? Ja. Bist je benauwd voor de bal? Nee. En bloost je onder alle omstandigheden heel restig? Ja. Dan zou je misschien wel een goede keeper wezen kunnen. Ja. Maar ik heb mijn lengte net hoor. We zijn hier bij SC Heerenveen. Want als er ergens talent om is, dan is het Jere. Neem ze maar op. Erwin Mulder, Brian van der Bussen, Hans Vonk, Andries Noppert. Dus we kunnen op zoek naar een keeper. Ja wist, naar een topper van de toekomst. Zo, op hem zou ik wel een penalty nemen willen. Vertel eens, waar bist je? Ik ben Timme, ik ben senior en ik keep bij SC Heerenveen. En hoe vaak traint u dan in de weekend? 4 keer. En wat is dan hier al een keer doen? Ik ben een keer keeper van het toernooi in Duitsland en ik ben een keer op trainingsstage geweest naar Valencia. En wat zou je nou heel graag nog een keer winnen willen? De KNVB-beker. De KNVB-beker? Waarom de KNVB-beker? Nou, ik denk dat maar SC Heerenveen de competitie weer een beetje moeilijk wordt. Dus dan maar de KNVB-beker. En hoe lang dwort het dan nog voordat je in het eerste teamtje is van SC Heerenveen? Sowieso niet. 6 zo'n hier. Zo, die heeft er maar gang achter. Zeker. En waar is dat die grote Fabiot? Mickey van der Hart. Nou, maar ze zien wat er komt. Dat is Mickey van der Hart. Hey jongen, Hoi, ik ben Mickey. Zin in? Ja. Mooi zo. Ik ook. Heel veel zin in. Mickey van der Hart is binnen in Amstelveen en komt uit een echte voetbalfamilie. Zijn voetballen zien paken bij Ajax en zien huid bij MVV. En op zijn tredje komt ook Mickey bij Ajax te lonen. En daarna voetballt hij nog bij de Go Ahead Eagles, PEC Zwolle. Hij werd kampioen van Polen bij Leg Poznan. En verder keept hij nog voor Emmen en nu bij SC Heerenveen. En Heerenveen, dat is vanzelfs de allermooiste club. Maar heel stiekem dreamt Mickey om keeper te wezen van Liverpool. En als dat, om wat voor reden dan ook, net slaggert, dan wil hij het defte keeper in een loon dat is zinneskind. En dat snap ik dan ook wel weer. Mickey, wat is de allermooiste redding die je ooit dien hebt? Nou, dat is wel mooi dat je dat vraagt. Dat was PSV thuis. Die kopbal van Flamengo. Dat is wel de eerste die mij nu te binnen schiet. Ook omdat het 1-0 werd. Ja, dat is de allerbeste uitslag voor een keeper. 1-0 winnen. Dus, ja, Waarom is dat de allermooiste uitslag? Ja, dan ben je denk ik het allerbelangrijkste geweest. Als je de 0 houdt en we hebben maar 1 keer gescoord. Ja, als je een doelpunt doorlaat, dan verlies je punten. Dus dat is de allerbeste uitslag. En wist het ook een goed mooi keeper omdat het net voetballen kist? Ik was zelf altijd voetballer en ik speelde bij AFC in Amsterdam. Dat is best wel een bekende club. En daar voetbalde ik altijd gewoon in de hoogste elftallen. Alleen op een gegeven moment gingen we van een half veld naar een groot veld. Ja, vond lopen niet zo leuk. En ik kon best wel goed keepen altijd. Dus toen heb ik een halfjaartje geprobeerd met keeperstraining. En toen vond ik het zo leuk dat ik dacht, nou, dit is mijn droom en ik ga keeper worden. En dan spelen ze net met rug nummer 3 in. Heeft dat een reden? Ja, ik speel met nummer 13. En dat heeft zeker een reden. Want jij denkt natuurlijk van, dat is een ongeluksgetal. Ja. Maar ik ben zelf geboren op 13 juni. En mijn vader is geboren op 13 mei. Dus in onze familie, in ons gezin is 13 geen ongeluksgetal, maar juist een geluksnummer. Ben je toch wel zenuwachtig voor de wedstrijd? Ja, ik ben nog wel zenuwachtig. Ja, ik heb altijd wel spanning. Alleen is het met de jaren wel veel minder geworden. Vroeger, nou praat ik over 10 jaar terug, was ik echt nerveus. Dan kon ik echt buikpijn hebben voor de wedstrijd. Omdat je toch voor het eerst in zo'n stadion speelt en dat er voor het eerst heel veel mensen staan. En hoe vaker je dat doet, hoe minder de spanning wordt. Maar ik denk dat zolang als ik voetbal, dat de zenuwen nooit helemaal weggaan. En Tim, ben je ook wel eens zenuwachtig? Heel soms. Heel soms. Alleen nog bij de finale van de KNVB-beker. Ja. Dan wist ik wel een beetje zenuwachtig. En Mickey, bist je ook echt bijgelovig? Ik heb wel wat dingetjes. Ja. Oh jee. Ja, en dat kan je voor de wedstrijd altijd zien. Dat is heel stom. Ik weet niet waarom ik het doe, maar ik heb het ooit zo gedaan. Ik tik altijd met mijn linkervoet alle lijnen aan als ik naar de goal loop, vlak voor de aftrap. We zijn nu in de kleedkamer. Ja. Wat gebeurt er steeds maar die laatste minuten voordat de wedstrijd begint? Nou, ik ben altijd wat eerder binnen. Keeper schijnt natuurlijk vaak wat eerder naar binnen. Dus ik zit vaak al hier in mijn eentje. Dan doe ik mijn sokken, mijn scheenbeschermers. Je doet je kleren aan, je kleed je even om. Nou, dan komen al die jongens binnen. En dan staat de trainer daar, gaan we met z'n allen in een cirkeltje staan. Dan doen we nog even één laatste oppeppen en dan gaan we zo eigenlijk naar buiten. Dan heb je hier altijd staan eigenlijk alle mensen van de staf. Die geven ons dan een hand. Wensen ons succes.
Dan staat daar vaak de assistent scheidsrechter. Die gaat dan checken of je een goede broekje aan hebt, of je kleuren kloppen. En dan, ja, hier loop je eigenlijk de tunnel in. En dan is het een kwestie van een beetje boos kijken naar de tegenstander. De scheidsrechter een hand geven en dan loop je zo het veld op. En jij ziet het publiek ook? Ja, die hoor je zeker. Als je hier de deur uitkomt en je gaat staan, de deuren staan open, ja, dan hoor je ze meteen zingen, ja. Nou Timme, dit is het veld. Komt u maar. Nou, zo hier, dat moet je gebeuren. Ja. 7 jaar dan staat Timme hier. Ik heb er zin in, man. Ik kan niet wachten. Hè? En bij welke club zou je dus heel graag nog eens een keer voetballen willen? Nou, ik heb altijd een droomclub gehad, dat was Liverpool. Nou, denk ik niet dat dat reëel is. Daar moet je ook eerlijk in zijn. Wat mij heel gaaf lijkt persoonlijk is om nog een keer in Spanje of Italië te spelen. En welke club dat dan is, dat maakt me niet zo heel veel uit. Maar dat avontuur en die manier van spelen, dat lijkt me wel heel gaaf. Ja, want hij is wel een keer in Polen voetballen. Ja, en Polen was echt fantastisch. Het was Lech Poznan, dat is eigenlijk een van de topclubs in Polen. Met een heel groot stadion, kon ruim 40.000 mensen in. Zijn we kampioen geworden. Dat was zo gaaf om een andere cultuur, een ander land. Ja, dat avontuur, dat blijft toch wel trekken. En wie is dan de beste keeper? Dus ik vind Alisson Becker van Liverpool op dit moment de allerbeste van de wereld. En wat kan hij beter als jij? Nou, ik vind hem wel echt ontzettend sterk in 1 tegen 1 duels, hoe groot hij is, zijn reflexen. Ik denk dat hij gewoon alles heeft wat een moderne keeper moet hebben. En dan nou een vraag van Berend uit onverwachte hoek. Heston wilde eens in een helikopter zitten. Ja, toen ik bij Go Ahead Eagles zat. Toen moesten we met de open dag, gingen we met een helikopter, een week zoals bij Feyenoord, gingen we vanaf buitenstadion op het veld landen. Nou, ik was zo bang. Daar kwam ik toen een beetje achter, toch meer hoogtevrees dan ik van tevoren dacht. Waarom mocht het zo graag weten? Ja, wie gewoon benauwd. Prima. Lekker en klem. Dat is keeper van SC Heerenveen en dat is vanzelfs bjusterbaarlijk. Super. Geweldig. Maar nou wil Timme echt heel graag keeper worden van het eerste van SC Heerenveen. Hast dan misschien nog een tip voor Timme? Een tip die vierde keer hier weet. Maar dan ik echt niet in. Wat ik je als tip zou geven, is ga echt zoveel mogelijk filmpjes kijken van keepers die nu in de top spelen. Want daar kan je zoveel van leren. Want Timme, is er nog iets waar je heel graag wat beter in willen worst? Nou, eigenlijk een uittrap naar een gericht persoon. Een uittrap naar een gericht persoon. Ja, de vraag is, Mickey, kist jou hem daarbij helpen? Ik denk dat ik die daar wel bij kan helpen, ja. Ik heb best een goede trap, dus daar kunnen we wel even op gaan oefenen. Nou, let's go! Een goede trap begint bij een goede aanname. Dus wat we eigenlijk gaan doen nu, is gewoon een paar ballen terugspelen. En dan wil ik alleen maar dat je hem gewoon goed aanneemt. Heel goed. En probeer maar in je aanname hem al mee naar voren te nemen. Heel juist, dat is top. En de laatste. Heel juist, hey, top. Nou, heb je aanname, heb je goed. Dat betekent dat ongeveer de bal, nou, die komt ergens daar te liggen. Dan heb je wat ruimte. En wat eigenlijk belangrijk is bij een goede trap, is gewoon goed je been ernaast. En je mikt eigenlijk met je standbeen naar waar je naartoe wil. Berend, mag ik jou verlenen? Nou, hoe ver? Wat wil je ongeveer? Waar moet hij ongeveer staan? Wat vind je goed? Stel me in, doe ik hem even voor. Speel je mijn rechterbeen, aanname. Berend, verder! Hands! Ga je proberen? Kom, ga ik je ballen aanspelen. En rustig ontspannen trappen. Je hoeft niet hard te trappen, die bal gaat wel. Heel goed. Kijk eens. Hè? Precies goed. Ja, Mickey, dan nou de vraag. Werd eigenlijk het hele programma omdraaid? Gaan we je te krijgen, maar een topper van de toekomst. Ja, dat weet ik wel zeker. En wil jij mij één ding beloven? De dag van je debuut, dat jij voor mij een kaartje regelt? Nou, dat komt helemaal goed. Ja, die voor mij? Hartstikke idee! Nummer 13, die is voor jij. Hey Arjen, wij gaan volgende week eigenlijk in. Na je weekend dan gaan we naar judo.
Trouwens, wat vies nou lekkerder? Blomkool of broccoli? Blomkool? Blomkool? Ja. Nou, dat komt goed uit. Want bij judo hebben ze blomkool leren. Oh, lekker.